Maarten allemaal Smeets, samen. Dominique Stomp en John de Rut staan klaar in deze op bijna laatste startgroep in de regionale B plus 1600. Maarten Smeets en Dominique Stomp. Allemaal take the old spot. Problemen voor de 103. Arnhem-Siga gaat naar de Benokwagen 103. De problemen. Op de tweede positie. Maarten Smeets is er. De Maarten Smeets staat nu op ronde. Welke gezet maar. Gas erop. Maarten Smeets en John Rut staan zijn richting de aanspelbocht. Smeets op de tweede positie verrent zich daar in de aanspelbocht. Ruts voorbij naar plaats 2, plaats 3 voor Maarten Smeets. Vierde positie voor Dominique Stomp. Hier komt de 101 kampioen afgelopen jaar. Aan de leiding gaat Jonas Gems. John Ruts op de tweede positie. Maarten Smeets is derde. En de vierde positie voor Dominique Stomp. Hier is Jonas Gems met John Ruts op de tweede positie. Derde positie voor Maarten Smeets. En de vierde positie voor Dominique Stomp. Staan de volgende klaar. Jonas Groten.